In het bosgebied bij de Bong in Baarlo zijn enkele jaren geleden onbekende grafheuvels ontdekt. Sinds 2018 wordt er onderzoek naar gedaan. Het plan is om de grafheuvels weer zichtbaar, toegankelijk en beleefbaar te maken. Eerder dit jaar gingen we een kijkje nemen. We troffen daar archeoloog Fokko Kortlang, die ons meenam door het gebied. Die plek waar zij staan, dat is een grafheuvel. Ze staan bovenop een grafheuvel. Er zit een enorm gat in, dat is ooit gegraven. Maar dat is in ieder geval eentje waar we de bomen al van af hebben laten halen. Dat is al heel fijn. Als we nou verder gaan, en je moet door de bomen heen kijken natuurlijk, dan zie je grafheuvels liggen. Er ligt er daar eentje, aan die kant bijvoorbeeld. Je ziet hem daar, je ziet een bolling staan. Moeilijk te zien nou, maar dat willen we nou juist weer zichtbaar gaan maken. En die kant op, daar ligt er ook een aantal. Ik werk bij de Universiteit Leiden en wij doen hier sinds 2018 onderzoek naar de prehistorische grafheuvels die in dit bos hier liggen. En we zien achter ons een van de grote heuvels die hier in dit gebied liggen. Ja, wat kunnen we eraan zien? Vertel eens iets. Ja, het is een heuvel, dus door mensen opgeworpen heuvel waaronder mensen in het verleden begraven zijn. Dus het zijn grafheuvels. In de periode van 2000 voor Christus tot zo'n 500 voor Christus werden mensen gecremeerd, in urnen begraven en onder een grafheuvel. De grafheuvel was op een heuvel aangelegd. Het was als heuvel aangelegd om het graf te markeren. En zo liggen er hier tientallen heuveltjes die dus gezamenlijk een prehistorische begraafplaats vormen. Nou, door die bramenstruiken en dergelijke zie je het eigenlijk niet meer. Maar hier ligt ook een heuvel, als je dat zo ziet. Je ziet daar de rand van en dat komt heel snel weer op. En de bedoeling is natuurlijk dat we dat straks gaan onderhouden. Dat die heuvels zichtbaar blijven, dat er heide opkomt. Dat het een heel ander landschap kan worden, wat heel aantrekkelijk wordt. En ook veel kan vertellen over het verleden en dit grafheuvelveld wat we hier hebben. Nou, het unieke is eigenlijk wel aan deze plek is dat het grafveld zelf nog echt aanwezig is. Heel veel grafvelden zijn wel bekend in Nederland, een stuk of 700. Alleen dat zijn allemaal grafvelden die al lang verdwenen zijn, waarvan we alleen nog sporen in de grond terugvinden. En hier heb je de unieke situatie dat het grafveld zelf echt nog aanwezig is. Dat je de grafheuveltjes nog kan zien. Ik heb gekeken naar hoe die begravingen in die tijd precies gingen. Dus wat die mensen precies deden als ze iemand gingen begraven. Het zijn grotendeels crematiegraven, dus iemand werd eerst gecremeerd. Daarna werden die crematieresten heel zorgvuldig uitgezocht. Die hebben waarschijnlijk ook nog enige tijd werden die bewaard in de huizen van die mensen. En dan werden ze uiteindelijk bijgezet in dit soort grafvelden onder kleine grafheuveltjes. We weten nog niet zo goed de periode, hoe lang dit grafveld echt is gebruikt. Dat willen we nog wat exacter weten. We weten nog niet precies hoe het landschap heeft uitgezien, maar ook nog niet zozeer over wie liggen hier begraven. Waar kwamen deze mensen vandaan, waar woonden ze? Wat hebben ze hier gedaan? Dus daar zijn er genoeg vragen voor ons die we heel graag zouden willen beantwoorden. Dit zijn echte originele heuveltjes zoals die ooit in de prehistorie zijn gebouwd. En die heuveltjes zijn gebouwd als monumenten. En die mensen zijn er goed in geslaagd, want we hebben ze nu nog steeds. En daarom is deze plek wel extra uniek. Het is een heel mooi en bijzonder gebied. Wij hebben het project ook Vergeten Grafheuvels genoemd. De heuvels waren echt letterlijk vergeten. Ze waren gestopt in het bos. En wij proberen ze weer een nieuw leven te brengen. We willen het echt weer meer zichtbaar brengen. Dat zouden wij heel graag willen. Op basis van ons onderzoek willen we het verhaal gaan vertellen. En dusdanige manier dat het ook weer dat het een beleefbare plek wordt. Dat het weer onderdeel wordt van de geschiedenis van Baarlo, waar het bij hoort. Dat is een heel mooi verhaal op dit gebied te vertellen. En dat willen we heel graag weer terugbrengen naar het heden. Er is de afgelopen jaren al een hoop bereikt, maar het project is nog niet af. Samen met de Baarlose gemeenschap willen we de vergeten grafheuvels van de Bong een nieuwe toekomst geven. We willen komen tot een eindresultaat waar Baarlo en zijn inwoners trots en zuinig op zijn. De gedachte is juist dat wij burgers hierbij gaan betrekken. Iedereen uit de omgeving. Dat er mensen zijn die enthousiast zijn om 2 keer in het jaar de handen uit de mouwen te stropen. En hier te helpen om ervoor te zorgen dat die heuvels straks en heide hebben. Een soort van nieuwe vegetatie hebben. Maar ook dat alles wat er opkomt aan twijgjes, bramen, struiken, noem maar op. Dat dat steeds weer weggehaald wordt. En dat kun je heel leuk doen met een leuke groep mensen die dat met enthousiasme doet. Met kinderen erbij, noem maar op. En verhalen vertellen over vroeger, over de heuvels en alles wat er hier heeft gespeeld. Wil je meer weten of hierover meedenken? Neem dan contact op met de gemeente.